Welkom bij de studio van Borne in Beeld. Vandaag ben ik in gesprek met Rianne Rupert. Hallo. Hi. Zij is, jij bent sinds kort van dierenwinkel Snoet. Yes. We gaan natuurlijk over het begin van jouw carrière hebben, hoe het allemaal is gekomen, maar ook nog even aan het eind over wat Snoet nou doet en wat voor acties. Want we gaan richting Dierendag. Ja, bijna. Dan heb je ook allerlei spannende dingen voor de dieren verzonnen. Ja, zeker weten. Ja. Leuke dag. Maar ja, hoe ben je überhaupt in de dierenwereldwinkel terechtgekomen? Ja, dat gaat alweer een hele tijd terug eigenlijk. 15 jaar geleden, toen ik 15 was, toen moest ik voor mijn school een stageadres zoeken. Ja? En toen was ik eigenlijk al helemaal verzot op dieren, mijn hele leven lang al. En, had je van klein van kind af aan al? Ja, vanaf kind af aan, ja, zeker. En ook heel veel huisdieren? Of? Nee, helemaal niks. Nee. Paps en mams die aan het zoiets nee, van... Nee, mijn moeder die was echt helemaal anti-huisdier. En altijd als we ergens op een verjaardag zaten, dan was ik eigenlijk altijd met de hond aan het knuffelen. Of met de kat in de krabpaal. Ja, het is wel heel geinig dat mijn ouders daar eigenlijk nooit wat mee hebben gehad. Maar dat ik eigenlijk wel direct vanaf jongs af aan al helemaal verzat op was. Ja. En zodoende ben ik dus ook echt een opleiding gaan volgen wat te maken had met dieren. Dus in Almelo een opleiding daarvoor gevolgd. Of dat was middelbare school toen die tijd. Ja. En toen moest ik daar een stage voor zoeken. En toen ben ik destijds dan nog bij de Jumper Bonnen naar binnen gelopen. Hè, wat het natuurlijk voorheen was. En daar mocht ik eigenlijk stage lopen. En voordat ik het wist, mocht ik daar werken. Ik ben 15 jaar verder. Ja. Maar in die opleiding, wat leer je dan? Waar gaat het over? Nee, op een VMBO is het natuurlijk wel een beetje algemeen. Dus je leert een beetje de huisvesting van een huis, die, hoeveel eten die moet hebben. Dat is een beetje wat je leert. Het gaat nog niet heel inhoudelijk erop in. Dus het is meer een beetje algemeen. We hadden ook wel meerdere keuzedelen. Dus je kon kiezen tussen groenvoorziening, diehouderij, koken, bloemschikken. Dus het waren eigenlijk wel echt hele praktische vakken wat je daar kon gaan volgen. Ja. En zodoende kon je dan na 2 jaar een keuzedeel kiezen. Nou, en dat keuzedeel dat is dan voor mij dan natuurlijk diehouderij geworden. Wat ik echt super leuk vond. En toen mijn diploma daarin gehaald. En toen eigenlijk alleen nog maar bij de dierenwinkel gezeten daarna. Ik heb natuurlijk nog wel een opleiding gedaan. Maar... Ja, dat wil ik vragen. Je hebt je er wel verder in verdiept. Want een dierenwinkel kun je niet runnen met alleen maar even een kaas. Nee, zeker niet. Nee, daarna ben ik een mbo-studie gaan doen. En dat is echt op de detailhandel gericht. Dus echt een beetje hoe je een winkel draait. Ja. Hè, hoe het achter de schermen gaat. En, de zakelijke kant. De zakelijke kant. En dat was nog niet eens echt met de intentie om ooit een keer echt een eigen dierenwinkel te beginnen. Het zat natuurlijk wel altijd een beetje in mijn hoofd dat het echt wel een droom zou zijn. Ja. Maar toen heb ik eigenlijk een beetje de zakelijke kanten van gezien. En toen dacht ik, er zijn eigenlijk 2 dingen wat ik hartstikke leuk vind. En toen ben ik eigenlijk daar maar mee verder gegaan. En heb je bij Jump heb je die stage heb je gedaan? Ja. School afgerond en ben je eigenlijk blind plank? Want nog één keer? Bij de blind plakken? Na de stage? Na stage inderdaad blijven plakken. En toen heb ik op een gegeven moment de BBL-opleiding gedaan. Dat is werk en leren. Dus dan ga je 1 dag in de week naar school en de rest ga je eigenlijk stage lopen. Maar het is dan eigenlijk ook werken. En dan heb ik daar eigenlijk volgens mij bijna 6 jaar mijn opleiding intern dan een soort van kunnen doen. En toen op een gegeven moment was de keuze van ga ik nog verder leren of ga ik een vast contract bij de winkel krijgen. En toen dacht ik, maar die cursus is heel makkelijk voor mij. Daar ga ik gewoon lekker werken en doe wat ik leuk vind. Ja. Ja. En die cursus, wat houdt het in? Wat mag je wel, wat mag je niet? Wat, ik bedoel, advies geven van die hond moet dit voeren of... Dat is echt een kwestie van heel veel eigenlijk informatieavonden van leveranciers. Die komen dan echt bij ons in de winkel. Ja. Die ga je dus echt inhoudelijk vertellen van over de brokken, wat erin zit, de ingrediënten, waar je wat bij in kan zetten. Stel je voor je hebt een hele allergische hond. Wat kun je daar dan het beste voor gebruiken? Denk aan avonden of vlooienbestrijding, ontwarming, dingen. En dat is vaak echt wel de informatieavonden wat de leveranciers aan ons geven. En dat is gewoon een kwestie van een stukje interesse, of je het leuk vindt, of je het snel oppakt. En, en heel veel meeluisteren met mijn vroegere collega's, waar je ook gewoon ontzettend veel van leert. Ja, ja. En als je er interesse in hebt, je krijgt ook elke keer een vakblad natuurlijk. Er staat ook heel veel dingen staan daarmee. Ja.
Maar het is niet alleen de hond, het is ook de kat, de goudvis, de papegaaien, alles. Nou, dat is dus, sinds kort is dat wel. Je hebt, sinds kort heb je dus een vakbekwaamheid diploma wat je moet gaan halen. En dat is dus voor elke diergroep. Dus voor elke diergroep, dus bijvoorbeeld voor vissen heb je een apart diploma nodig. Apart diploma voor reptielen nodig, voor zoogdieren en vogels. Ja. Dat zijn de vier die je nodig hebt. Toevallig ben ik morgen met mijn vogelsdiploma. Okay. Dus dat is, daar ga je echt heel inhoudelijk op de dingen die erachter zitten. Gezondheid, huisvesting nogmaals, maar ook echt de Latijnse benamingen, ziektes. Het is echt best wel een pittige opleiding wat je... En dan stap je verder, ga je wel gewoon dienen als assistente. Ik denk dat ik er wel heel veel van aan weet. Ja. Ik denk dat ik wel heel veel weet. Maar echt de medische kant, dat laat ik lekker aan de mensen over die er echt voor hebben geleerd. Ja. Maar ik denk dat ik door de jaren heen best wel vaak een probleem al snel kan herkennen. Ja. Dus als mensen komen in de winkel, dat ze zeggen van gooi, mijn hond heeft bijvoorbeeld wat diarree. Dat ik met een bepaalde vraag stellen dat je al wel... Iets kan filteren van, goh, hè, misschien is het handig om toch even naar de dieren aan te gaan. Of misschien kunnen we eerst nog wel even iets proberen wat ik hier heb liggen. Dus ik denk dat ik door de jaren heen er best wel wat vanaf weet. Ja, en dat is allemaal bij Jumper Bonnen is dat al die kennis en ervaring opgebouwd. Hè? Patrick was altijd jouw werkgever, die is ermee gestapt. Ja. En toen dacht je even, dit is mijn kans. Nou ja, het is meer dat wij dat eigenlijk al 4, 5 jaar geleden al een keertje besproken hadden. Van, goh, hè, je bent hier nou al zo lang. En weet je, Patrick zit natuurlijk nu in de bouw. Die heeft zijn eigen bouwbedrijf nou. Ja. En is totaal wat anders gaan doen. En dat we eigenlijk samen mooi overlegd van, goh, hè, misschien is het dan fijn voor jou... En dat jij het dan hier kan doen, kan ik lekker met de bouw bezig. Dus ja, heel dankbaar dat ik die kans heb gekregen. Ja joh. Ja. Dus zo is het overgegaan. Ja, en hij heeft jou natuurlijk niet voor niks die kans gegeven. Hij weet wel wat hij aan jou heeft. En, En nou heet het Snoet. Ja, nou heet het Snoet inderdaad. Ja, dat was toen ik dus wist dat ik de winkel over zou gaan nemen. En toen heb ik eigenlijk al gedacht van, nee, wil ik nog wel door met de jumperformule. Past dat nog wel bij Bonnen? Past dat nog wel bij mij? Ja, want Jumper is een franchise en heb je het houden aan bepaalde regels. Dan kun je niet helemaal je eigen kwijt. Nee, er zijn wel dingen waar je aan moet voldoen. Dus je moet bepaalde merken op de plank hebben staan. Hè? De prijzen die hun hanteren, die moet je ook hanteren. Ja. Ze hebben een bepaalde folder wat ze uitgeven. En jij hebt zoiets van, dat ga ik niet. Ik wil meer mijn eigen stempel erop drukken. Ik dacht dat ik wat... ik dacht dat ik het gewoon iets beter kon doen dan hun. En daarom doe je het natuurlijk ook. Maar, het mooiste kwam eigenlijk nog, ik had dus eigenlijk al besloten dat ik de weg wilde gaan. En uiteindelijk was dat bijna helemaal rond. En toen ging Jumper dus ook in één keer, die werd overgenomen. En die werden in één keer allemaal Maxi-shoe, dus die werden overgenomen door een bedrijf in Duitsland. Ja. En toen ik dat hoorde, toen dacht ik, oh nee, ik zeg, nou wil ik het echt helemaal niet meer. Nee, nou wil ik het helemaal niet meer. En niet door hun hoor, maar gewoon die hele formule wat we hadden bedacht, dacht ik, nee, dat past niet bij mijn klanten. Past niet bij Bonnen, past helemaal niet bij mij. En dat zou echt inhouden dat hun in de winkel komen, gaan vertellen van, oh, je hebt de reptielen in de winkel. Oh nee, dat past niet in het concept. Hup, weg met die reptielen. Ja. Je hebt veel te veel aquariums. Er moet de helft van aquariums moeten eruit. En dat zou het eigenlijk een beetje een formule zijn, zoals bijvoorbeeld bij een drogist, wat overal hetzelfde is. Dat je gewoon binnenkomt lopen. Ja, overal hetzelfde, indelingszelfde. Ja. Ja, alleen de poppie zag de balie veranderen, maar voor de rest is het helemaal uniform. Ja. En toen dacht ik, nee, dat haalt helemaal weg waar ik voor sta en waar we eigenlijk al die jaren met onze klanten die we hebben opgebouwd. Dat zou ik zoveel mensen teleur zouden moeten stellen met dingen die weggaan of verplichte dingen die erbij inkomen waar je niet achter staat. Dus toen dacht ik, nee. Nee. Het was echt hoog tijd om lekker ervan weg te gaan. En wat is nou wat Snoet typeert als Rianne Rupert zijnde? Wat heeft Snoet wat Jumper niet heeft of een andere? Ik denk dat wat zijn jouw nieuwe ideeën? Het stukje persoonlijk advies hadden we natuurlijk altijd al wel. Ik sta natuurlijk zelf ook al 15 jaar in de winkel. Dus ik denk dat het wel... Dat mensen mij wel kennen en ik ken honden en de klanten, ken ik echt wel heel goed. Persoonlijk eerlijk advies vind ik echt ontzettend belangrijk voor de winkel. En wat mij typeert, ik wil gewoon, met de mode wil ik meegaan. Met de mode, hè. Je hebt natuurlijk wat hypes op Instagram, op Facebook, op TikTok, wat je voorbij ziet komen. Ik wil het een beetje moderner maken en ook voor iedereen toegankelijk. Dus misschien ook wel luxere artikelen. Maar ook wat artikelen die ik altijd voor wat meer moest verkopen. Die ik nou misschien voor wat minder kan aanbieden. Dus ik denk dat ik gewoon wel heel divers
voor iedereen hier in Bonn, denk ik, en omstreken uiteraard, gewoon wel wat kan aanbieden. En ja. Dus ja, gewoon wat meer gericht op de klanten die hier zijn. Ja, het is niet alleen de verkoop. Je hebt ook een soort van kleine bijdiensten lever jij. Ja, ja. We zijn niet alleen echt een dierenwinkel waar je binnenkomt lopen en een zakje voer haalt en weer weggaat. Maar je kunt bij ons ook terecht voor bijvoorbeeld nagels knippen van vogels, van knaagdieren. Honden, katten doen we eigenlijk niet, omdat het toch altijd nog wel een beetje wat apart is. Dus dat doen we eigenlijk wat niet. Wat is er apart aan dan? Nou ja, je hebt natuurlijk honden die het helemaal niet leuk vinden om nagels te knippen. Dus dan ja, maar daarom is het zo handig dat we de hond dan bij jou brengen. Ja. Maar ja, denk aan bijtincidenten. En, ja, is ook zo. Ja, het dus, is wat anders dan een cavia. Ja. Die kun je ook meer in bedwang houden. En precies. Is ja. Dat makkelijker. Ja, ja. En een vogels, cavia's doe ik eigenlijk altijd. Dat is echt mijn ogen dicht bijna, kan ik dat doen. Ja. Maar we hebben ook voor de aquariums hebben we een gratis watertestservice. Dus als mensen een potje water meenemen, een shampootje of wat anders, dan kunnen we dat even testen. Dus op de bepaalde waardes die erin zitten. En dan best wel heel gericht advies geven, denk ik, naar wat je nou precies moet doen om het aquarium weer beter te maken of te vijven. Ik heb natuurlijk even gesnuffeld op internet. Ja. Je vertelde net, de website is er nog niet. Die gaat over 3-4 weken in de lucht. Ja, dat is wel de bedoeling. Snoet.nl, denk ik. Snoet-bonnen.nl, als het goed is. Wat ja. Het, ja. Ja, maar je zit er wel op Facebook. En dat viel mij op. Jij gaf ook echt, tips. Bijvoorbeeld, chocola is slecht voor honden en zo. Ja. Dus daar ben je ook heel actief op. Ja, ja we en, proberen en, echt te kijken naar als er bijvoorbeeld... laatst hadden we dan, zoals je zei, de dag van de chocola. Dus echt even iets op Facebook te zetten van, hey jongens, let op. Chocola is echt giftig voor honden. En social media is wel echt iets waar ik veel mee wil gaan doen. Ja. Ja, ik denk dat het toch wel een beetje de toekomst is. En, Het is de toekomst. Ja, ja. Zeker. Ja, het is de toekomst. En ik denk dat je daar gewoon heel veel mensen mee kan bereiken. Ja. Ja, dus niet alleen maar acties delen, maar ook inderdaad de weetjes. Een keer een leuke dag. Tips, trucs, ja, ik heb over een aantal weken, de 28e... Ik weet niet, ja. Over tien dagen hebben we nog een leuke workshop in de winkel. Kunnen mensen dus inschrijven om een eigen vliespeeltje te komen maken. Dus dan hebben we pakketjes liggen met vlies. En dan heb ik dus iemand erbij die de kinderen gaat laten zien hoe je dus je eigen speeltje kan laten maken. En iemand hoort dat, hè? Die denkt van, oh leuk, voor mijn hond of voor mijn poes of voor de goudvis. Ja, voor de goudvis. Leuk, stop. Ja. Hoe kunnen ze zich aanmelden? Ze kunnen zich natuurlijk in de winkel, maar ook via Facebook, Instagram even een berichtje sturen. Dan komt hij op een lijstje. Dus dat is wel heel makkelijk. Ik heb wel plek voor maar 15 mensen, maar goed. Je moet snel zijn. Ja, je moet snel zijn, inderdaad. Nee, maar misschien dat dat daarna nog wel eens komt. En we hebben natuurlijk Dierendag wat eraan zit te komen, 4 oktober. Het is toch altijd een leuke, gezellige, feestelijke dag. Dus daar hebben we nog wel leuke acties voor bedacht. We hebben op alle krabpalen, alle manden, alle kussens hebben we eigenlijk 10% korting. Die we die dag mogen geven. Dus als je nog een nieuw bed zoekt voor de hond of voor de kat of wat anders, dan is dat heel leuk om te halen. Ik heb bepaalde snackjes voor de honden in de aanbieding. Ik heb nog wat krabpalen voor een speciale prijs die heel goedkoop aan kan bieden. Dus en er is genoeg te beleven bij Snoet. Er is genoeg te beleven en ik heb nog een meisje uitgenodigd van een kattentrimsalon die bij mij in de winkel komt staan om tips en tricks te geven. Oh, ook heel handig. Ja. Maar komt ze, is dat eenmalig of komt ze er... Voor nu komt ze dan op dierendag. Maar het is wel de bedoeling om dat misschien wel wat vaker in het jaar te gaan herhalen. Okay. Ja. Dus we moeten je gewoon goed in de gaten houden. Ik zou het zeker doen. Daar ga ik wel alles op delen. Dus, Het klinkt heel goed. Leuke ideeën. Dank je wel. Op de sociale media er goed bij betrekken. Ja. Nou, gaat helemaal goed komen toch? Lijkt me wel. Ja, zeker. Heel blij mee. Marianne, heel veel succes. Dank je wel. Jij ook bedankt voor dit Jullie gesprek. Jullie ook bedankt. Bedankt voor het kijken. En goed gewoon. Bonn in beeld brengt het grote en kleine nieuws uit Bonn. Wij zijn te vinden op radio, televisie, internet en social media. Voor meer informatie kijk dan op bonneinbeeld.nl.